Het is compleet winter en die winter die houdt het ik nog wel even vol. En als je hoort dan zeggen, een koude wind uit het oosten met een gevoelstemperatuur van min 7, min 8 en uit een trog wat hele lichte sneeuw, steeds maar het kraken dan uit een trog wat. Wat is dat ik een prachtig fris word. Wel, joen en vannacht. Ja, opkleding, bewolking en de temperatuur op het verste loon om er bij de min 6, min 7 graden heen. Hoe meer richting Eilon, hoe minder leeg die temperatuur, maar ik deed nog altijd in de matige frost. En dan de wind, nou die zal zwak of matig wezen, maar in het kustgebied krachtig, vrij krachtig, krijg 5, misschien later wel een lichte 6. En dat alles uit het oosten mooi. Morgen met een flink koude dag. Zeker voor het gevoel. Maar temperaturen om het bij de min 1, min 2 graden blijft het door licht vriezen. Flink wat zinnen, een prachtige dag. Maar de wind is er ik. Die zal krachtig wezen. Krijg 4 van 6 in het kustgebied. Matig en vrij krachtig op het vasteland. En daar toch viel het volle koude aan. En in de nacht ik heb toch wel op een matige frost, min 8 graden, misschien wel min 9. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Op Waasje nog lichte frost today. Op Toonsje matige frost today. Op Vreed ik frost today, maar dan komen ze op wat sneeuw. En in de nachten strenge frost, min 10, min 11, min 12. Ja, in de nacht van Vreed op Sneeuw is die temperatuur minder leeg, maar nog altijd in min 7 of min 8 graden. En dus komen we aan het eind van de week op rijdens te staan. We moeten morgen maar weer even in het winterwaarsje.